Ik scroll gewoon lekker door mijn Facebook heen. En opeens zie ik dit. Ik denk, wat is hier aan de hand? 15 jaar geleden heeft God deze game op aarde gezet. Speciaal voor mij, want het is een pareltje. Zoontje Doutzen fietst zonder zijwieltjes door Amsterdam. Ah! Dat ik vandaag de dag, na een lekker dagje op de universiteit, thuis mag komen om dit soort verschrikkelijk nieuws te zien. Maar je kan ook, bam, de grote stap terugnemen naar de tijd van je moeder. Waar gaat het heen? Een wereld waar zoontjes zonder zijwieltjes door Amsterdam fietsen. FIFA 2015 min 10, FIFA 2005. Ga met je familie een dagje naar pretpark. Ja, maar leuk en aardig. En dan ben je er en oh lol, zijn er maar niet open. Tepel. Ik noem mezelf Coach Tepel. Ga naar huis. Ga naar huis. Kss, kss. Ga naar huis. Kom terug. Nee, kom terug. Hele krulharige jonge man. Hele vieze man. De paus. Dit is gewoon de paus. Dit is gewoon de paus met een pak aan. Momenteel zie ik Stan's vader. Voetbal Sletje is toch een mooie naam voor een coach. Gulde. Ik zet gewoon alles op Gulde. Fuck die shit. De Gulde. Nu haal je oma. Pak je oma beet, zet hem voor de computer en zeg, kijk oma, de gulden! En dat zou ze leuk vinden, denk ik. Welke club wil nog geen coach die heet voetbalsletje? Het is Stan's vader, verkleed als vrouw, klaar om een abortus te ontvangen. Yes, touwen doorsnijden! Super spannend! Weet je wat ze daar in de dreuzelwereld voor hebben? Een schaar! Die is scherp. En dat is een schaar. Oh, there you are, doctor. I'm ready when you are. Oké. Okay. Is this going to hurt, doctor? Teehee. Teehee. De draaimolen. Oké, dan. En daar een beetje van. Oh nee, je bal. Sorry. Sorry. Dit is de beste abortus ooit. Hoeveel wil je per maand? 1 gulden 55. Dude, let wel even op, man. Niet te veel geld vragen. 1 gulden 55. Dit is echt fantastisch. Dit is een droom die uitkomt. Het bestuur rekent op een plaats in de bovenste regionen van de ranglijst dit seizoen. Ik weet niet, bestuur van de graafschap, maar ik dacht dat ik jullie hoopte op niet degraderen. Oh, rekt, burn. Nee, de graafschap degradeert ieder jaar. Van ieder jaar weer. Als je me aanvalt, ik maak je vrouw en kinderen dood. Je hele kaboutergezin. Hé, hey, waar? Niet kots niet op me. Motherfucking Nazi zombie babies. Irritant. Het zijn nog niet eens baby's. Minder dan dat zelfs. Oh, maar wel zeker zo verschrikkelijk. We kunnen ook nog voor Heerenveen. Dan heb je wel een paar fans. Maar niemand is fan van de graafschap. Gewoon letterlijk niemand. Kom naar beneden, Jezus. En pak die AK. Lock and load. Heerlijk. Dankjewel. Dankjewel. Maakt het een stuk makkelijker voor me. Oh, genieten deze game. Genieten deze game. Potter, plant jezelf eens voor de klas. Plant jezelf eens voor de klas. Deze vrouw! Wow! Zo, hé! Dat is een goede woord, grap! Ik ga Huntelaar kopen! Ik heb Huntelaar gekocht! Het is gewoon het leuke gevoel dat je een man hebt die miljoenen waard is over een paar jaar. Die zit nu in mijn team. Ik ben professor Strong. Ze is wel flink afgevallen tussen de twee games in. Nou, applausje daarvoor. Glibberboy. Glibberboy 69. De enige logische verklaring. Zie je piemel? Die gaat zo meteen zo over mijn buik heen slingeren en dan rare bewegingen maken. Kardashian was in here this morning. She had the biggest abortus. Oh mijn god, de grootste abortus ooit. Dit is fantastisch. Dit is nou echt de definitie van genieten. Oh hier, K-Huntelaar. Hij speelt SP. Centraal iets. Oh wacht, nee Harry, welke afdeling zat je ook alweer? Een Gryffindor, mevrouw. 3 miljoen punten voor Hufflepuff! Dat is het enige jaar dat Hufflepuff ook maar iets won op Zwijnstein. Zodra er ook bij iemand is in de comments die zegt, Rick, waarom sta je op gulden? Je kan gewoon op euro's, man. En dan scheld je hem uit en dan trap je hem zo. Het fijne aan de graafschap is, niemand is fan van de graafschap. Gewoon niemand.